We beginnen eigenlijk met wat heel oors, namelijk de Kauwgombal Cup. En dat is een barrelrace, mag ik zeggen. En daarvoor ben bij ons in de studio Tjekke en Katrina. Welkom. Kun je misschien eerst, of Tjekke, kun je misschien eerst eens uitlezen, ja, wat is die Kauwgombal Cup? Wat houdt het in? Nou, die Kauwgombal Cup race, dat is een barrelrally. En die wordt georganiseerd vanuit Urk. En het is de bedoeling dat dan een auto omtovert, staat barrel, die ouder is als van 2004 of ouder. En we doen mij met 2 teams. En we hebben beide een unieke auto omtoveren. En dan zijn we vredemjannen aan de start in Urk. En dan is het een parcours van 2 dagen. Over 400 kilometer. En dan met al die opdrachten. Hilarische opdrachten onderwijs. En waar gaat dat ongeveer deel dan? Eigenlijk weten we dat net. Die weten alleen dat we jongens eindigen in Lichtenvoorde. Want daar overnachten we. En ja, wat er oerdij gebeurt, wil het dus verrassen. Het zal een tocht wezen, maar al die hilarische opdrachten onderwijs. Maar wat ben Nederland dus? Wat ben Nederland, ja. Goed. En waarom die hilarische opdrachten? Waarom is dat een onderdeel? Nou, ze ben natuurlijk begonnen 10 jaar alleen met een kauwgomballenrace. Het is vanuit een tankstation begonnen. Daar is die een kauwgomballenpad op het toonbank. En zo is de naam ontstaan. En toen hadden ze bedacht van, wie doen een barrelrace. En wie doen een tocht met al die gekke opdrachten onderwijs. En dan, na 2 dagen, dan komt er een winnaar uit. En ja, zie haar ze bedacht van, wie doen gekke opdrachten. Ja, dat weet ik eigenlijk net waarom, maar en dat maakt het dus wel in elk geval. Ja, dan kun je dan punten maar verdienen of zo. En ja, dan, klopt. Ja. Nou, sowieso de autokist punten mij verdienen. Als hem sowieso al oerver was. Nou, dat hebben we die. Als er muziek opkomt, als er een zwaailamp opkomt, als er een vlag erop haast, lampen, noem maar op. En als zelf verklaard gost. Dus daar krijg je sowieso die punten haast al in de pakket. En onderwijs dan maar nog meer punten verzamelen. We hebben wel lezen dat vorig jaar weer van die hilarische opdrachten. Dat is bijvoorbeeld een auto op een binnenvaartschip taakje laten maast. En bij een sportvereniging een klapje maast. En aan mij dan een rugbywedstrijd. Of bij gewoonte die dan van die Pickwick poetjes thee mij een bepaalde tekst erop. Die maar dan verzamelen. Ja, en oerlijk foto's van mij. En ja, daar verzamelt punten mij. Hoe gekker, hoe beter dus, zou ik zeggen. Zoiets, ja. En je hebt dan allebei een auto, Katrina? Ja, klopt. En je zit dan mijn groepje erin? Of we zitten met z'n vieren erin. En hun ik met z'n vieren. En het is ons 10. We hadden dan een clubje, bar gezellig. Die geven we 1 keer in het jaar altijd mij voort. En ik kwam voorbij op Facebook. Ik denk, dit is wel heel leuk om mij te doen. En zij stond staan. En hun ben ik super enthousiast. Dus we hebben met z'n 8 je het avontuur aan. Leuk, een gezellige groep dus. En net alleen echt van jezelf, maar ook voor een goed doel volgens mij, hè? Ja, klopt. We zijn van, we houden van een leuke activiteit en een prettige gezelligheid. Maar we woonden eigenlijk even een goed doel, een vers knoopje. En toen ben we op Alzheimer Nederland uitgekomen, omdat dat... u eigenlijk stal je echt wel treft in de omgeving. En daar hebben we eens voor inzetten. En dat gaat eigenlijk bijzonder goed. Maar we zeggen, we gaan heel prettig geld ophalen. En we hopen dat er nog een beetje meer bij komt. We zitten nu over de €4.000. Dat is al een heel mooi bedrag inderdaad. Maar binnen een week. Zo? Zoiets, ja. Ja, eigenlijk stal, ja. Maar daar kan nog wel wat bij. Zeker weten, ja. Nou op 4.000 zitten gaan we natuurlijk voor het zien. Hè? Dat hou ik wel in de gaten. Ja, en dat is dus oorweken. Dus kan mensen dan echt tijdens die weken nog doneren? Of, Zeker. Ze kunnen tijdens de rit doneren. Ze mij nou doneren.
als van tevoren doneert boven de €50, dan kies nog mij die naam bij ons op auto komen. Dus dat kan eigenlijk tot en mij, nou ja, tonge jongen vertrekken we. Dus, zo in tonge maanden zich naar home melden, die kan er nog wel bij op auto. Dus dat is superleuk. Dan zie die naam ook verschijnen op de filmpjes. Ja, want je houdt het ook al een beetje bij, toch? Voor de mensen thuis die het volgen willen. We hadden een Facebook pagina aanmaken en die heet ook Kauwgombal Cup Race. En daar kan iedereen ons volgen. En nemen we ze mee op ons avontuur. En we zullen hun op een hechte brengen van waar we al in mei meidje, wie plaatsen filmpjes en nou ja, Sabbat. Is het de eerste keer voor hem trouwens? Klopt. Ja, voor allebei. Ja. En wat dan, die je hem dan besluiten om hier om mij te doen? Wat lukt je hem om dit te gaan doen? Nou ja, het wie eigenlijk meer. Ja, Katrina die kwam mij het idee en dan leest het wat al de bedoeling is. Dus ze zei van nou, dat is eigenlijk best wel heel erg leuk om daar een keer om mij te doen. Ons zei iets. Dus toen hebben we zei van nou, wie gaan ervoor? Wie tover in de auto om, wie scrollen zien en wie door mij. En hoe is het vier? Nou is het vier, ja. Spannend. Ja, maar ik wel heel erg leuk vooruitzicht, denk ik. Zeker, en, ja. Nou ja, in ieder geval, ik denk dat een prutte belevenis en je hem nog te wachtje staan, dat ik het zo weet. Ja, dan maar wel op rekenen. Ja, ik denk dat we net heel weten wat u zal hier te wachten staat. We vertellen nou wel wat, maar ik denk dat het nog gekker wordt dan wat we nou vertellen, zeg maar. Ja. Nou, een prutte plezier en een prutte succes. Maar de inzameling van nog wat geld voor Alzheimer. Een mooi doel natuurlijk. Dus ik hoop dat er nog wat bij komt. En soort willen bij die barrelrace. Ja, dank u wel. Nou, ja, het zullen we ons net lezen. Wie gaan ervoor?